jouw bek is van mij. En jouw, mijn rap is beter, want ik ben de koning van deze land. Yeah man, alles wat je doet ben een flank. Ga weg, ik ben de baas. Ga voor me werken, was je baas. Ik ben je baas geworden, jij bent niet mijn baas. Jij bent mijn slaafje en ik ben je Klaas. Ik moet veel voor je werken, jij doet veel voor mij en jij geeft geld aan mij, dan werk ik voor jou. Man, ik maak kasteel voor jou op Minecraft. Ja, ik ken dat goed, maar ik heb geen witte blokken of diamant. Ja. Geef me al je spullen, dan kan ik het voor je doen, maar niet in het echt, want anders kan het niet. Ga weg toch, als ik alles voor je moet doen, geef me 1000 eurotjes. Je bent helemaal blut, want je komt van Amerika of zo, of Afrika, dus ga weg. Je hoort in deze land niet te zijn Amerikaans of Afrikaans. Ga weg. Yoshi is de best. Boom!